Maar zijn fjitjenen ben ze. De wietsteensen bij binnenopvang binnenstaat in Ljouwert. En ze gaan in alle gevallen treien nesten. Daardoor binnen ze agressief naar meesken taal. Nou, zo zeer dat het inderdaad niet naar buiten kunnen. Er zijn inderdaad leidsters aangevallen en een moeder is er aangevallen. Er zijn meeuwen op het dak en die hebben een nestje, en wel 3 nestjes. En die beschermen het hele territorium. Ja, dan schrik je natuurlijk wel en dan wil je als eerste de bijen beschermen, het zijn die vogels. Dus ja, dan haal je ze binnen. En wij denken dat het misschien ook wel komt omdat we dus 2 lietse vogeltjes vonden hebben, hier in Geers. En die hebben we wel bij de vogelwacht gebracht. Ja. Maar ja, misschien dat die beesten die vogeltjes wel ziek hier. Dat de ouders nou wel stuur binnen. Ja, dat denk ik. Dus 2 pikken vonden. Ja, dus ja, misschien ziekjes die wel. Of ze denken van ja, die meesten die komen nou wel heel dichtbij. We moeten ze nou maar voortjaaien. De vogels binnen beschermen en mag je dus net verjagen worden. Er zit dus neertoors op als de bijen onder dak te houden en ze op creatieve wijze te vermijden. Liekers mooi een binnenzonbak. Dit heb ik inderdaad vanmorgen kunnen aanschaffen. Ik heb een mooi zwembad, dat heb ik omgetoverd tot zandbak. Ik heb 10 zakken met 25 kilo in mijn auto geladen. En we zijn hier naartoe getuft en ik heb net vanmorgen inderdaad wat zandzakken erin gelegd. Ja. 2 parasols bij de ingang moeten de agressieve vogels op afstand houden. En daar ben ze het net maar eens.